Goedenavond allemaal, van harte welkom bij deze nieuwe uitzending van het Alzheimer Café, de uitzending van de maand juni. Mijn naam is Nicole Wijnhoven en vanavond gaan wij het hebben over jong dementie en dagbesteding. Voor mensen die op jonge leeftijd de diagnose dementie krijgen, kan het soms toch wel wat anders zijn dan wanneer iemand de diagnose krijgt op een wat oudere leeftijd. Vaak staan zij nog midden in het leven, hebben misschien nog wel thuiswonende kinderen, werken bijvoorbeeld nog. Dus er valt heel veel activiteit vaak weg. En dat vergt toch een wat bijzondere kijk soms, misschien wat bijzondere zorg. En wat we ook vaak zien is dat bij mensen die op jongere leeftijd de diagnose dementie krijgen, deze in eerste instantie ook helemaal niet direct wordt herkend. Nou, hoe kunnen zij nou ook hun dag vullen? Daar hebben we vanavond een hele bijzondere gast voor, die daar een heel fijn initiatief voor heeft bedacht en ontwikkeld en bijna gestart. En ik loop nou naar haar toe en daar gaan we vanavond daarop in. Goedenavond, Claudia. Ja. Claudia Keizers. Ja. Vertel eens. Dat ben ik. Ik ben allereerst dankjewel voor de uitnodiging voor hier. Ik ben Claudia Keizers, 48 jaar, getrouwd met Edson. We hebben samen 2 zoons en een dochter. Misschien dat mensen mij nog kennen van Sarenhuis. Daar ben ik natuurlijk lang zorgondernemer geweest van Sarenhuis. Ja. Ik hoor al hier en daar ja. Ja. En jij hebt een heel bijzonder initiatief gestart. Klopt. Je hebt eigenlijk als introductie een heel erg mooi filmpje gemaakt. En we hebben samen besproken dat we daar eerst even naar gaan kijken. En daarna gaan we daar samen over praten. Ja. Oké. Dit beeld is van jouw eigen van de tuin. Daar gaan we het dadelijk over hebben. Ja. Een rustige, lieve, sportieve man, echtgenoot, vader, opa, baasje van Pip. Ja, dat is het, ja, echt. En dat is je nu nog, alleen is het anders. Kom maar Pipje, gaan we mee? Kom. De meeste mensen die hem kennen, Wim is rustig. En dat is hij nu nog, gelukkig. Hij heeft er ook niet voor gekozen. Hij kan er niks aan doen. Het moeilijkste vond ik dat Wim in de tijd dat hij zeg maar zichzelf dat hij niet toegaf aan zijn ziekte. Dat is moeilijk. Heeft hij het voor zichzelf moeilijk gemaakt. En dat maakt dan in de relatie ook wel dat het wat moeilijker is. Hè? Want ik heb wel vaak gezegd, Wim, je kunt het je moeilijk maken, maar ja, het is zoals het is. Maar ja, dat is toch denk ik anders als je het zelf hebt. Je kan bij de pakken neer gaan zitten, maar gelukkig zijn wij allebei niet zo. Wim is, die is gewoon nog heel actief. Dus ja, dat moet je ook blijven doen, zolang als je kan. Kijk, als het daar lichamelijk of net wat allemaal moeilijker wordt, dan is dat zo. Ja, bij mij 2 uur. Mij is het eigenlijk te lang echt voor hem. Maar je moet toch met? Ja, hè? Ja. Als ik anderen al zie, zeg maar, die ook bij ons zitten, zeg maar, die ik met hun dan zeg maar samen zijn, zeg maar, als we daar zijn, dan er zijn er bij die zijn veel, dus ja. Die kunnen niks meer zeggen of niks of zo, weet je wel. En die zitten de hele dag te kijken. En, kijk, dus ik hoop dat ik dat nog lang nog kan doen, zeg maar. Weet je, ik ben ook maar mens en ik doe mijn stinkende best. Maar goed is goed, want... En dan kom je op een heel ander gesprek. Wat gebeurt er als ik er niet ben? Hè? Of als ik daarbij zeg van nou poeh, kan het niet meer aan. Wat gaat er met jou gebeuren? En zo'n gesprek hebben we ook wel al gehad. Maar nu is het besef wel van nee, ik kan niet alleen blijven. Dus ja, we moeten zuinig op elkaar zijn. Misschien ook makkelijker is om met elkaar. Hij zou het liefst altijd weg zijn. Altijd vakantie. En dan zit je te denken, ja waarom? En dan denk je, dan denk ik wel dat ik het snap. Want dan, niemand kent hem. Hij hoeft niet op zijn tenen te lopen, hoeft niet bang te zijn
dat mensen me aanspreken, zeg maar, van goh, dit of dat. En dan kan hij het niet meer. Dus ja, ik denk dat maakt de rust voor hem dan ook weer een beetje zo van, ja. Mijn missie is gewoon wel elke dag een glimlach. En mijn missie is voltooid als ze 's ochtends komen met een glimlach en 's avonds weer gaan met een glimlach. Dat vind ik wel heel belangrijk. Ja. Het is inderdaad mijn schoonvader geweest. Dat was de aanleiding, zeg maar. Van vroeger uit was hij van de smederijen. En hij werd ook genoemd V van de Smid. Daarom het Smidshuis. Dus dat is een hele mooie knipoog naar hem. Ik doe dit echt puur uit passie. Het spreekt me vooral aan jonge mensen ook, omdat ik kan het bij wijze van ook al krijgen. Maar ja, dan wil je toch ook op een manier ergens thuiskomen, ergens komen waar het goed voelt. Ik zie het zo voor me dat ze hier een hele fijne plek hebben waar ze zichzelf kunnen zijn en waar de focus ligt op wat wel kan. Want er verandert veel en op het verbinden van eigenlijk lotgenoten. Wij richten ons ook specifiek op jongere mensen met dementie en mensen die juist wat meer prikkels nodig hebben. Misschien moet ik het meer een ontmoetingsplek noemen. Een ontmoetingsplek waar gewoon heel veel gezelligheid heerst. En ik denk dat er vooral veel gelachen moet worden. En dat mensen gewoon het fijn vinden om samen te zijn, maar ook op hun niveau iets zelf te kunnen gaan ondernemen. Al is dat te gaan wandelen in de tuin of samen gaan sporten of alleen een schilderij maken. Dat vind ik in ieder geval belangrijk, dat we de mensen, dat we iets kunnen betekenen voor de medemens. Dat ik ze kan verbinden en samen kan brengen en ook de mantelzorgers kan ontlasten. Uiteraard moet dat ook niet vergeten worden. Als je zo mensen kunt helpen, ja, hoe mooi is dat? Dus ik word gelukkiger straks als ik met Wim straks de tuin aan het doen ben. Of daar op dat bankje zit, dat zie ik in mijn voorbeeld. Denk van als ik daar straks zit, Dennis, aan dat water, joh, met Wim naast me of iemand anders. Een jongen, iemand met een niet aangeboren hersenletsel of een ouder iemand die hier gewoon een blije, een zinvolle dag kan hebben. En die met mij op dat bankje kan gaan zitten en we drinken samen een kop koffie en hij vertelt nog iets, zijn levensverhaal of wat dan ook. Dan ben ik heel gelukkig. Ja. Dan heb ik mijn missie is dan wel meer dan geslaagd. Elke dag een glimlach, zei je. Ja. Ja. Ik wil eerst eventjes ook namens de Alzheimer Café dank uitspreken aan Wim Poels en Chris Poels, Christel Poels, die dit met jou samen, jullie zijn veel samen, begrijp ik, jullie werken veel samen. Ja. Maar het vergt best wel wat moed en heel zeker. Om je zo kwetsbaar te laten zien. Ja, dus ook namens ons dank daarvoor. Ja. Nou, dat zijn je plannen. Ja, nou mooi, plannen. Hè? Het staat goed in de stijgers. Ja, het staat er al, hè. Dus je zag het al, de wandjes moeten nog, of de zijn ze aan het plaatsen. Dus er hoeft niet meer zo heel veel te gaan gebeuren. Dus. Wat is de bedoeling? De bedoeling is per 1 oktober gaan we starten. Mm-hmm. Ja. En je richt je specifiek, begrijp ik, op een dagbesteding. Ik vond ontmoetingsplek, of hoe noemde je dat, vond ik ook wel mooi gezegd. Voor mensen met jong dementie of niet aangeboren hersenletsel. Ja, jonge mensen met dementie die ook wat meer activiteiten wensen. Dus dat kan ook iemand zijn van 70, maar nog hartstikke sportief is. Maar inderdaad ook mensen met niet aangeboren hersenletsel. Ja. Nou hebben we het al een paar keer benoemd, jong dementie. Wat wordt daarmee bedoeld? Ja, dat is eigenlijk een vorm van dementie, wat voorkomt bij mensen onder de 65 jaar. Mm-hmm. Dat kan zelfs al in het 40ste of 50ste levensjaar al voorkomen. Mm-hmm. Ja, echt heel jong. Ja, heel jong, ja. Heb je een idee om hoeveel mensen dat gaat in Nederland? Weet je dat? Ja. Nou, sowieso hebben volgens mij rond de 310.000 mensen op dit moment dementie in Nederland. Waarvan een groep tussen de 15.000 en 17.000 echt jonge mensen zijn met dementie. Ja. Oké. Ja. Veel. Ja. Is dat
ik zei daar net in de inleiding al een beetje over, maar wat is er anders eigenlijk aan op jonge leeftijd dementie krijgen? Het is niet erger of minder erg, hè? Dat zeker niet. Maar er zijn wel wat dingen anders. Kan je daar wat over vertellen? Ja, zeker anders. Hè? Want de mensen zitten meestal nog gewoon echt in een arbeidsproces. Hè? Dus die staan midden in het leven, hebben vaak een jong gezin, zijn actief met sporten, het verenigingsleven. Dus dat is toch heel anders. Dat is een hele grote verandering en heeft echt heel veel impact op zowel de relatie, zakelijk, maar ook op de financiële situatie natuurlijk ook. Ja, inderdaad. Ja. En inderdaad ook op de partner, wat je zegt. Want je zit samen in een actief en leven. Kinderen. Ja. Als je jonge kinderen hebt, is dat natuurlijk ook wel heel heftig. Ja. Ja. Heb je bewust gekozen om je op die groep te richten? Ja, er zit geen leeftijdscriterium, maar begrijp ik, maar wel wat jonger en wat actiever nog? Ja. Goed. Ik heb natuurlijk wel echt een passie en veel liefde voor deze doelgroep. Dus dat sowieso. Maar ik heb ook gekeken naar waar liggen de behoeftes in de gemeente Venray. En in de gemeente Venray hebben we hele mooie dagbestedingen. Alleen nog niet echt gericht op jonge mensen met dementie. Die moeten toch echt naar Venlo of naar Nijmegen. Ja. En dat is ook niet altijd handig met het vervoer. Van waar je passie voor die groep? Ja, goed, ik kom natuurlijk ook uit mijn ervaring met Sarah in huis, maar ook vanwege mijn schoonvader. Ja. Dat is voor jou echt wel de kiem van... Dat vraagt me nog steeds, maar dat is natuurlijk, daar is het wel door ontstaan. Ja, maar dat maakt ook de passie, dus dat is dat niet maakt erg. de passie, zeker. Ja. Elke dag een glimlach is jouw missie. Ja. Dat heb ik zelf ook altijd. Ja, dat was me al opgevallen. Ja, zeker. Nee, het is heel belangrijk, hè. Dus, En er verandert veel, wat ik al zei. En ik denk dat het goed is dat je het gewoon ook, dat er ook gelachen wordt. Hè. Het is al allemaal serieus genoeg. Ja. Maar ik begreep ook dat mensen ook wel een stuk kunnen kiezen wat ze willen doen. Daar waar hun eigen hart ligt of hun eigen voorkeur ligt, dat er ook wordt gekeken of ze daar wat kunnen doen. Wat voor activiteiten zijn er dan? Of probeer je zoveel mogelijk tegemoet te komen? Of hoe gaat dat? Ja, wat ik zelf heel belangrijk vind, is dat ik de intake doe ik zelf. En dan thuis bij de mensen in de thuissituatie, zodat ik ook de naaste goed kan ontmoeten. Je kunt dan ook meteen zien hoe de situatie is. En daarin worden natuurlijk alle wensen en behoeftes besproken. Ja. En dan ga ik gewoon kijken om daar zo goed mogelijk op in te gaan spelen. Ja. Proberen eigenlijk een beetje maatwerk als dat lukt. Het is echt maatwerk, zeker. Ja, wat fijn. En hoe ben je vertelde het al een beetje, maar hoe ben je nou gekomen op de naam van het Smidshuis? Dat is ontstaan, sowieso het hele Smidshuis is toch echt wel een beetje ontstaan vanuit mijn schoonvader natuurlijk. En hij had zelf vasculaire dementie. Ik heb hem in dat project gewoon heel intensief, proces, heel intensief mogen begeleiden. En daarin merkten wij ook al heel snel dat het wel heel belangrijk is dat de kwaliteit van leven gewoon blijft. Ja. En daarin hadden we het geluk dat hij echt een liefde had voor zijn Friese paarden. Daar ging hij natuurlijk dagelijks naartoe. Dat was voor hem een mooie daginvulling, maar hij deed er ook nog toe natuurlijk. Hè. En op dat moment realiseer je ook wel dat het een keer anders gaat lopen. Hè. Dat hij die Friese paarden niet meer kan verzorgen. En dat zou natuurlijk wel, dat is heel verdrietig. En op dat moment kwam dit mooie stukje grond te koop naast ons huis. En toen hadden wij het idee om daar een plek te creëren waar hij naartoe kon komen. En dat wij hem een beetje onder ons toezicht, dat hij daar een beetje zijn ding kon doen. Dus zo is het echt een beetje ontstaan. En na zijn overlijden dachten we van wij moeten toch echt dit verder door gaan zetten voor mensen net als hij. Die houden ook van de natuur en de rust en wat activiteiten. Ja. Dus zo is het ontstaan. En dan ook een knipoog naar hem vanwege de namen. Ja. Dus zijn familie had een smederij in IJsselstein. Dus hij werd ook genoemd V van de Smid. Dus vandaar het Smidshuis. Ja. Dus dat is echt een knipoog naar hem. Eerbetoon ook. Mooi eerbetoon, ja, zeker.
En ik zei straks al voordat we begonnen, dit is een foto van de tuin, hè? Van een stukje van de tuin. Ja, Het is, klein stukje van de tuin. het is nog niet eens alles, ja. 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 Nou ja, goed, daar komt straks nog wel een hekwerkje omheen. Nou, op een bankje wordt er geplaatst. Maar voor de rest is die tuin in ieder geval een heel eind af. Mensen kunnen wandelen, begreep ik, maar ook tuinieren. Tuinieren, ja, dat is hard nodig. Oh. Ik heb geen groene vingers, dus maar goed. Oh. Ja, nee, maar ja, dat is... Nou ja, ik kan me voorstellen dat er echt wel veel mensen zijn die dat juist heel erg fijn vinden om te doen. Ja, zeker. Ja. Ja. Hey, waarom is nou juist ook voor mensen met jongdementie dagbesteding belangrijk? Ja, nou wat ik al zei, ze staan vaak midden in het leven. En dan verandert er al veel en valt er langzamerhand ook van alles af. En dan is het denk ik ook wel belangrijk dat ze naar een plek toe kunnen. Dat geeft ook wat structuur in de week. En ook het ontlast natuurlijk ook de mantelzorgers. Ja. Maar daarnaast is het denk ik ook goed dat er toch nog wat activiteiten gebeuren. Dat is zodat ze ook zo lang mogelijk thuis kunnen blijven wonen. Ja. Ik hoorde je ook zeggen in het filmpje, geloof ik, een prikkelende omgeving. Ja, dat prikkelend, ik wil liever activiteiten noemen. Hè? Dus dat het echt op de mensen gericht is. En ik zou het mooi vinden als het straks echt meer een soort van ontmoetingsplek is. Ja. Waar men als lotgenoten onder elkaar komt en ook dingen kunnen delen. Ja, en dat is ook een bepaalde erkenning. Hè? Dat schept ook weer een band. Dus ja. Hey, je zei net al iets over de mantelzorgers. Hè? Voor dagbesteding is het natuurlijk heel belangrijk voor iemand met dementie. Om ook bezig te blijven. Ook gestimuleerd te worden op allerlei gebieden. Maar het is ook belangrijk voor de mantelzorger. Die heeft dan een moment even de handen vrij, wat vaak ook echt wel heel erg hard nodig is. Ja. Dan horen we ook altijd, dan wordt er gezegd, ga iets leuks doen voor jezelf. Maar vaak zit er dan nog een hele lijst met klusjes die nog allemaal gedaan moeten worden. Dus voor allebei heel belangrijk. Betrekken jullie ook op een andere manier nog de mantelzorgers of de naasten bij de dagbesteding of bij het smethuis? Ja, dat zou kunnen. Dus wat ik al zei, ik ga op intake bij de mensen thuis. En daar worden natuurlijk alle wensen en behoeftes besproken. Dus daar begint het eigenlijk al vanaf het eerste moment dat wij contact hebben. Mochten mensen het fijn vinden om ook iets te willen betekenen bij het smethuis, dan kan dat. Maar het is ook de bedoeling dat we gewoon ook gaan evalueren. Dus we starten en dat we toch contact houden van beide kanten. Ja. En dat we tussentijds ook echt wel een overleg hebben. Dat vind ik zelf wel heel belangrijk. Ja. Zodat wij ook weten wat de thuissituatie is. En dan kunnen we ook naar handelen als we bij het smethuis overdag iets zien. Ja, precies. Ja. De mantelzorgers weten vaak echt wel het meeste. Ja, precies. Ja, zeker. Ja. En daar wil ik graag gebruik van maken natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Even kijken, we hebben het al een beetje over gehad. Jonge mensen hebben vaak nog een actieve rol in de maatschappij. Zij werken nog. Vaak is het, lijkt mij, voor hen juist moeilijk om die actieve rol op te moeten geven. Ja. Daar gaat een stukje aan vooraf, daar hadden we het net al over. Ik begrijp dat heel vaak dan de klachten niet worden herkend. Dus mensen krijgen een stempel, een diagnose, burn-out of depressie of even bijtanken. En dus er gaat vaak een heel lang, jarendurend proces aan vooraf voordat ze de diagnose krijgen. Maar uiteindelijk vallen zij natuurlijk, helaas uit in het arbeidsproces. Dat lijkt me echt heel erg zwaar voor die mensen. Want ze staan als het ware in één keer stil. Herken je dat? Ja, zeker. Ja, dat komt ook zeker wel voor. Hoe kun je bijvoorbeeld kun je daar ook iets aan doen dat de overgang, zeg maar, naar bijvoorbeeld dagbesteding soepel is? Want dat lijkt me dan ook wel weer een hele stap. Ja, dat is zeker een stap. Ik denk dat een dagbesteding sowieso voor mensen wel vaak een hele stap is. Daarom noem ik het ook een dagbeleving en een ontmoetingsplek meer. Hè? Dus dat het wat laagdrempeliger is en makkelijker toegankelijk is.
Ja, wat ik er in het smedshuis in kan betekenen is als het gaat, als ze gestopt zijn met het werk, wat voor werk hebben ze dan gedaan? Zijn er dingen die ze misschien in lichte mate bij mij kunnen doen? Misschien is het wel een hovenier geweest. Nou, dat zou fijn zijn. Ja. Maar misschien heeft hij ook een ander vak geleerd. Ja. Nou, als het iemand is die iets geregeld heeft of zo, nou wie weet, kan hij kleine klusjes voor me doen. Ja. Dus dat, en wat misschien ook nog wel een mooi voorbeeld is, schiet me nu te binnen, is Wim. Wim, die we net in het filmpje hebben gezien, die had als hobby, zat hij volgens mij al meer dan 50 jaar bij de fanfare. En hij heeft 2 weken geleden zelf besloten om te stoppen, omdat het gewoon de stukken te zwaar werden voor hem. Nou ja, dan gaan we toch eens kijken van, hij maakt graag muziek, kunnen we dat dan niet bij het smedshuis zelf doen? Hè? Ik heb een collega die een blaasinstrument bespeelt. Nou, zij zou bijvoorbeeld met hem muziek kunnen gaan maken. Ja. Of misschien zijn er wel meer mensen die muziek willen maken. Dus Ja. dat is zeker mogelijk. Ja, fijn. Ja. Zo Ja. ga je echt kijken naar wat, Ja. wat past. Ja. Ja. Hoe kunnen mensen nou terechtkomen bij jou, bij het smedshuis? Ja, nou ja, goed, ze hebben een indicatie nodig vanuit de gemeente, dus dat sowieso. Of een zorgindicatie die dan vaak door het SIS wordt afgegeven. En daarvoor moeten mensen bij een case manager zijn of bij de huisarts. Ja. Ja, Ja. Bij de trajectbegeleider. Die, bij de trajectbegeleider, ja. Ben je daar al goed in beeld? Ik hoop het. Nee, vanuit Sarenhuis natuurlijk Ja, dat altijd. scheelt, Mijn netwerk ja. is wel heel groot. Ja. En ik heb al verschillende trajectbegeleiders inderdaad al gesproken. Dus. Ja. Maar dat komt later. Zodra dadelijk het smedshuis echt af is, dan ga ik natuurlijk alle trajectbegeleiders en iedereen uitnodigen. Mocht iemand nu zeggen, ik denk dat dat wel wat voor mij is, kunnen ze dan contact met je opnemen? Ja, zeker, graag. En Goed ik zo. leid ze graag rond. Ja, Ja. fijn. Ja, Hey, en 1 oktober is de planning, hè, Ja. omdat het allemaal kan beginnen. Je bent nog druk bezig met de voorbereidingen. We zagen dat het ook binnen nog niet helemaal af is, Nee. dus er moet nog wel wat gebeuren. ja. Ik begreep overigens wel dat de afgelopen 2 weken heel veel gebeurd is. Ja, heel veel gebeurt. Ja, Ja. dat is een heel mooi duurzaam systeem ook waarmee wij gebouwd Oh, hebben. Dus ja. een modulair systeem is dat. Mhm. Dus dat stond echt in 4 dagen tijd stond het pand er al. Het was prefab, dat wordt in de fabriek, is dat al allemaal klaargemaakt. En ja, het is ook duurzaam. Ja, Ja. dat is ook belangrijk in deze Ook tijd. belangrijk, Ja, zeker, Ja, ja. zeker. Hey, en hoeveel mensen kunnen er gebruik maken van de dagbesteding? Ja. Dan moet je denken aan 15 mensen per dag. Oh, nou, Ja. dan kunnen er heel wat mensen terecht. 5 dagen in de week, zeker. Ja, Ja, ja. En personeel, heb je dat al? ja, Soms- ja, mocht- dat is geen probleem. Nee, Oké, ja. ik denk, nou ja, Maar, anders doen we daar ook nog een oproep Staat er- voor. ja, nou dat mag altijd. Ik sta open voor iedereen. De dus, pareltjes in de zorg zijn ja. altijd welkom, hè? Ja, Ja. die zijn er zeker. nou ja, en als ze maar dezelfde passie hebben hè, voor deze doelgroepen, Ja, dan ben ik ja. al heel blij. Ja. Ja. Ja, passie is wel echt voelbaar. Dat is echt Ja, heel nou mooi. fijn. Ja, Ja. ja. Ik Ja. zou zo, als het nodig zou zijn, mijn familie bij jou brengen. Nou, dankjewel. Dat is heel aardig. Laten we hopen dat dat voorlopig niet Ja, nodig is. ja. Ja. Zijn er nog dingen die je zelf nog wil delen? Of waarvan je zegt, dat is nog wel belangrijk om even te vertellen? Ja, misschien als het gaat over jong dementie, waarom dat dan vaak pas zo laat gesignaleerd Ja, wordt. ja. Want dat is eigenlijk toch wel een heel belangrijk punt. Zeker. Want vaak zijn die symptomen heel anders. Hè. Dan moet je denken aan dat mensen toch, dat begint vaak met gedragsproblemen. Hè, en dat mensen gewoon wat minder initiatief nemen. Misschien ook wat dwangmatig te werk gaan. Dus dat ze dwangmatig op de klok kijken. Of echt dwangmatig zich aan regeltjes houden. En dus dat zijn eigenlijk wel andere symptomen. En daardoor duurt het ook vaak langer. Maar het zijn wel ook uitingen van dementie. Heb je een idee waardoor dat komt? Dat dat wat andere symptomen zijn? Nou, dat zijn ze volgens mij nog echt aan het onderzoeken. Dus ik heb toevallig laatst een hele mooie documentaire gezien op NPO. Focus heet dat programma. En daarin wordt het ook heel mooi uitgelegd hoe dat zit. Maar dat zijn ze dus nog echt aan het onderzoeken. Ja. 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 Dus, en de symptomen zijn anders, maar ik denk ook dat een arts gewoon ook niet zo snel denkt Nee, aan dementie. Nee, dat klopt. Ja. Dat wordt toch vaak aan ouderen Ja, gerelateerd. Hè? Dus Ja. ja. En
fysiek, is dat dan ook nog anders? Dat het fysiek wat later, zeg maar, kenbaar wordt? Dus dat mensen wat minder kunnen of... Nou, het komt ook wel eens voor dat het daarmee begint. Ze wat minder kunnen of moeilijker kunnen praten, moeilijker uit de woorden kunnen komen, moeilijker kunnen zien. Dat wordt ook wel aangegeven. Ja. Maar ja, goed, kijk naar Wim, die is nog hartstikke actief en sportief. Ja. Die wil juist nog graag vooruit. Dus Ja. Ja, het is ook maar net welke vorm van dementie mensen krijgen. Dus, er zitten ook veel verschillen in. Er zitten veel verschillen, Ja. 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 Zijn alle vormen op jonge leeftijd, kunnen alle vormen op jonge leeftijd tot uiting komen, weet je dat? Nou, wat veel voorkomt is echt Alzheimer. Hè? Dus dat zie je wel vaak. En de frontotemporale dementie, dus dan zit het echt voor. Dat zie je ook wel vaak terugkomen. En, op jongere leeftijd. Op de jongere leeftijd. En Ja. Lewy body heb je ook nog wel. Dat is ook weer een vorm van dementie. En vasculaire dementie. Maar dat hoor je ook wel op latere leeftijd veel meer. Hè? Dus, Ja. Zouden we daar wat mee kunnen doen met z'n allen? Ben ik zo aan het denken. Als we nou met z'n allen... Ja, op zich is het natuurlijk is er nu veel aandacht aan. Hè? Ja, ik denk ook om het onderling, zeg maar, te erkennen. Maar ook om het bespreekbaar te maken natuurlijk. Hè? Ja, dat is heel belangrijk. Ja. En dat is ook heel mooi dat Wim en Chris dat nu dus doen. Ja. Dus voor je omgeving is dat natuurlijk ook ontzettend belangrijk. Ja. Ook wetende waarom iemand zo reageert. Ja. Maar ik denk ook dat het goed is voor de naaste om mee te groeien in het hele proces. Kijk, als je hem zo kent en over een half jaar is de situatie natuurlijk misschien weer heel anders, dan wordt het denk ik steeds moeilijker om met diegene om te gaan. Dus als je meteen meeloopt, dan denk ik dat dat heel waardevol kan zijn. Ja. Dus zo heb ik het wel ervaren. Ja, dat is ook zo. En van de andere kant hoorde ik ook wel Chris vertellen dat Wim moeite had in het begin met het zelf accepteren, wat natuurlijk ook heel begrijpelijk is. Maar dat maakt het voor de omgeving ook heel moeilijk dan. Ja, het zijn moeilijke processen. Zeker. Ja. Ja. Nou, ik denk dat we een mooi, helder verhaal hebben geschetst over wat jij gaat doen. Ja. Met alle mensen die daar komen. Ja. Ik vind het een prachtig initiatief. Dankjewel. Ik denk dat we hebben het ook wel vaker hier gehad in het Alzheimer Café over jong dementie. En ook inderdaad erkend van, die mensen moeten vaak naar Venlo bijvoorbeeld. Ja. Dus in Venray is er weinig aanbod. Ja. Dus ik denk dat het heel erg welkom is. Fijn. Claudia, ik heb nog een andere vraag. Mensen komen straks naar jou toe. Hoe? Haal je ze op? Komen ze zelf? Moet de mantelzorger dat regelen? Ja. Nee, de bedoeling is echt dat we ze zelf gaan halen. Ja. Wat ik al zei, hè, dus in eerste instantie met de wensbus. En in de toekomst ga ik echt wel een bus aanschaffen. Maar we moeten beginnen. Dus, en ik wil graag beginnen. En van dat punt ga ik gewoon verder en dan kijken. worden ze opgehaald met in eerste instantie zeg je met de wensbus. Ja. Stapt er dan een wildvreemde uit die mijn partner bijvoorbeeld op komt halen? Of is dat iemand die wel verbonden is met het Smetshus? Gaf ik net ook al aan, het is echt de zorgprofessional die meerijden. Ja. Nooit de taxichauffeur. Nee. Heel fijn dat ze willen rijden. Dat zijn ook vrijwilligers, dus dat is super. Alleen, ik vind het heel belangrijk dat er iemand van onszelf aanwezig is. Dat het wel vertrouwd... maar de taxichauffeur weet ook niet in zijn auto natuurlijk. En iemand kan wel zeggen dat hij hier eruit wil omdat hij daar woont. Maar als de taxichauffeur dat niet precies weet en hij laat hem eruit, dan hebben we wel een probleem. Ja. Dus nee, dat wil ik echt niet. Dus een professional en een vertrouwd gezicht. Ja. Een andere vraag. Nou komen er in eerste instantie, niet in eerste instantie, vooral mensen met jong dementie of jonge mensen met hersenletsel. Maar die komen natuurlijk ook een keer op een wat oudere leeftijd. Hoe gaat dat dan? Mag je onbeperkt in het Smetshus blijven? Of moet je er na een bepaalde tijd weer uit? Of wordt er gekeken naar wat past? Of er zijn heel veel vragen achter elkaar, maar je hebt vast antwoord. Nou, dat is goed. Ik snap wat je me wilt vragen. Goed. Het is inderdaad, er wordt echt gekeken naar wat passend is. Hè? Dus er kunnen ook mensen zijn van 80 die nog heel actief zijn en die nog graag
mee kunnen lopen met de jongere mensen. Dus het moet wel passen. Vind ik wel heel belangrijk. En als de mensen zich bij mij aanmelden waarvan ik denk, nou ja, het is niet helemaal de goede combi. Daar hebben we allemaal niets aan. Maar het gaat uiteindelijk wel om de cliënt. Dan zal ik samen kijken met de cliënt en hun naasten op welke plek ze dan het beste terecht kunnen. Ja. Ik heb goede contacten verder met alle andere dagbestedingen. En ik denk dat het ook heel belangrijk is dat we daarin gewoon gaan samenwerken met elkaar. Wat niet bij mij past wel bij een andere dagbesteding. Ja, het gaat om de cliënt. Ja, precies. En dat vind ik het allerbelangrijkste. Het moet ook passen bij de cliënt. Hè? Als je in een omgeving zit waar die niet... dat werkt ook niet. Nee. En die samenwerking is ook onder andere dan heel belangrijk met de trajectbegeleider. Hè? Want die komt thuis, die ziet de mensen, die hoort ook van de naasten veel. Ja, dus het is de bedoeling eigenlijk dat je wordt toegevoegd aan het netwerk om iemand heen. Stel nou dat iemand met de dagbesteding bij jou begonnen is, maar na verloop van tijd, in de loop van de jaren, past het niet meer helemaal. Er wordt een andere passende plek gezocht. Eventueel, ja. Blijf jij dan nog in beeld? Of is het dan, nou, nu draag ik alles over? Hoe gaat dat? Nou ja, goed. Mijzelf kennende wil ik er wel graag nog wel contact mee houden. Maar op een gegeven moment kan ik dat toch niet meer helemaal volbrengen. Dus ik zal altijd zorgen dat ze in zijn totaliteit, dat het goed wordt overgedragen. Dan betrek ik ook de mantelzorgers erbij, want ik vind ook dat dat heel belangrijk is. Zeker. En ik denk als er altijd goede contacten zijn geweest, dan wil ik het ook graag nog een beetje bijhouden natuurlijk, hoe het met de mensen gaat. Ja, zeker. Ja, snap ik. Ja. Goed zo. Misschien nog één ding belangrijk om te melden is dat wij in september wil ik graag wel de open dagen gaan regelen. Dus dat zal in een weekend zijn. Welk weekend dat is, dat durf ik nu nog niet hardop te noemen. Maar dan is het klaar en dan is iedereen sowieso welkom. Dus dan ontmoet ik iedereen graag daar. Staat vast op de socials, maar wellicht kunnen wij daar hier ook nog wel even aandacht aan besteden wanneer dat is. Ja. Oké, dan dank ik jou hartelijk, Claudia. Ja. Voor deze fijne uitleg. Heel veel succes gewenst met dit initiatief, maar dat kan niet anders dan dat gaat lukken. Voor de mensen thuis, wij gaan voor deze uitzending afscheid van elkaar nemen. Onze volgende uitzending, of de volgende caféavond is op 14 juli. Het thema dan is AI-tools en dementie. AI is hot. Klinkt allemaal heel ingewikkeld, maar er zijn al allerlei mogelijkheden die ingezet worden ter ondersteuning van mensen met dementie. Dus dat gaan we graag met u verkennen. U bent van harte welkom om op 14 juli hier in de café aanwezig te zijn. Vinden we altijd heel fijn als er mensen hier zijn. Lukt dat niet, dan wordt het weer uitgezonden enkele dagen later. Voor nu wens ik iedereen een hele fijne maand, mooie dagen, mooi weer de komende tijd. Dus, en wij zien elkaar graag op 14 juli. Dag!